Een periodie kwamen we dan wel voor dat er theater maken was in Lietse Skorkes. Dat gebeurt nou ook nog wel, maar volle minder. Want die Skorkes die weer alweer oorbrutsen als verbouwd tot vakantiewinning. Joop Wittermans die speelt met zijn dochter stik en die heeft nog wel een skorken gevonden in Lies. En het aardige daarvan is, die boer die zou dat opbreken, maar dan Joop, daar komt te spelen, stelt er dat nog een hier uit. Wij zijn de laatste op de plak. Van de Wattersteeg naar daar, tot aan het gemeentebos naar ginds geen mens meer. Ik heb een vrouw besteld. Iemand. Uit de krant. Ik ga er vrijdag al. Het gaat over eigenlijk een boerendochter die heel erg verlangt en hunkert naar de aandacht van haar vader. En die vader kijkt niet naar haar om en die is met het land bezig en zij maakt elke dag eten voor hem klaar en verzorgt hem echt. En die vader is ook het enige referentiepunt wat zij heeft in haar leven, ook de enige man en ook En op het moment dat die vader thuis komt op een dag en zegt, ik heb een vrouw besteld uit de krant, dan slaan bij haar de stoppen door. Omdat ze dan denkt, wacht even, nou ben ik niet meer de enige vrouw hier in dit huis. Mijn moeder is al lang geleden gestorven. En probeert in al haar kunnen en macht de aandacht te vragen van haar vader. Hoe ben je er dus bij komen om theater te spelen? Ja, het is al heel lang al een idee, hè? Ja, dat wonen wij al heel lang. En wij gaan een keer tegen spelen op de toneelschool. Het eindexamenproject van Margie gaat mij spelen. Kitty Kouwadi dat toen. En, dus dat weer een soort uitproberen. Ja, en het hing altijd. En via Annie en Herman is het op een gegeven moment bij elkaar gekomen. Regisseur en de Annie van Hoofd. tekstbeschrijver, Ja. bewerker. Ja. En toen had het nog een tijdje door en we hebben nog een keer wat beeldpas zitten gegaan, wat brainstormen, welke kant gaat het uit. Ja, en toen op een gegeven moment ging Hermans helemaal zijn eigen ding maken ervan. Niet mijn nieuwe moeder. Ik heb nooit een moeder gehad, dus ook geen nieuwe moeder. Wat ik wel echt heel gaaf vind, is dat omdat Joop een andere generatie speler is, waar ik gewoon echt van kan leren, waar ik naar kan kijken en denk, oh hij doet het zo en hij doet het zo. En waardoor je dus een diepere laag pakt, omdat je elkaar vertrouwt, omdat je elkaar zo goed kent, dan durf je gewoon verder te gaan. En dan is het niet erg als je even niet meer kan of even dat er emoties komen, dan weet je schrikt niet meer van elkaar. Als de een boos is of even niet meer wil. Papa, het zal geen pijn doen, papa, ik kan dat ook, papa, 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 papa. Kom! Papa. Kelder! Kom! Kelder! Donker daar. Maar ik wist precies waar ik moest zijn. De man wees mij de weg. Terwijl je mij ook hield zo wat tussen. Ja, ik krijg toch een soort slijtage, een soort routine. En dus toch het repeteren met Margie. Toch ik op een paar keer, verdorie, ik moet wel even... scherp blijven. Ja, ik moet scherp blijven. Ik moet, dat diepere laagje zit er ook nog, net verwaarloosje. Dus dat is dus hetzelfde. En ja, Margie kan me nukken.